erin staat van al zal de vijgenboom niet in bloei staan en er geen vrucht aan de wijnstok zijn, al zal de opbrengst van de olijfboom tegenvallen en zullen de velden geen voedsel voorbrengen, al zal het kleivee uit de kooi verdwenen zijn en er geen rund in de stallen zijn, ik zal dan toch in de Heere van vreugde opspringen, van mijn en mij verheugen in de God van mijn heil. Dit gaat heel diep. Van hier staat van ook al zal er geen eten meer zijn. This is very deep. What's written here is even though there won't be any food. Zou alles afgenomen zijn. Even though everything will be taken away. Dat we ons dan nog mogen verheugen in Hem. Even then we can rejoice in Him. En juist als wij ons kiezen om ons te verheugen. And in that moment to make that choice to rejoice. Dan geloof ik dat God jou veel meer zal geven dan wat jij voor gevraagd hebt. Believe me, the Lord will give you even more than you asked for. Dat hij je veel meer zal zegenen dan wat jij voor gevraagd hebt. He will bless you even more than you asked for. Waarom? Omdat jij naar hem antwoordt. Why? Because you respond to him. Omdat jij die keuze maakt om in die vreugde te wandelen. Because you make that choice to walk in his joy. Omdat jij die keuze maakt om naar God uit te strekken. Because you choose to reach to God. En dat we daarbij dat die vreugde die we dan ontvangen, dat we dat uit mogen delen. And the joy that we then receive, that we are able to share it. Ja, het spreekwoord luidt ook: gedeelde vreugde is dubbele vreugde en gedeelde smart is halve smart. Yeah, we have a saying in Dutch is that shared joy is double joy and shared sorrow is half sorrow. En ik geloof er ook echt in. I really believe so. Het is niet bedoeld om die vreugde die God ons gegeven heeft voor onszelf te houden. It's not meant for us to keep the joy that God gave to us for ourselves. Het is bedoeld om de wereld te laten zien hoe goed Hij is. It's meant to share to the world how good He is. En dat juist door die omstandigheden dat wij die vreugde mogen ervaren, dat we die vreugde mogen voelen. Even through the circumstances that we can experience and feel that joy.